ik begon met karten toen ik 5 was, maar echt zeg maar echt wedstrijden en echt begin dan rond 6 jaar ben je ieder weekend en iedere week ermee bezig. Ja, hier in Italië, daar zijn alle fabrieken gevestigd van alle kartmerken. Als je iets wilt doen, dan moet je in Italië zitten. Woon je zeg maar iets langer dan een half jaar. Niet achter elkaar, maar periodes. Ja, het spreken gaat heel goed eigenlijk. En nee, ik heb het hier heel erg naar mijn zin. Me piace qui in Italië. Hij weer 14 doet er wereldkampioen kartenwaard. 8 jaar later, in 2019, werd hij de beste van de wereld in de Formule 2-klasse. En nu, anno 2022, is er een wereldspeler op het toneel van de autosport. Nick de Vries, wereldkampioen Formule E, de klasse van de supersonische elektrische racemachines. Vraag is, luidt des in toekomst? Of zou de droom van dat liedse Frieske jonkje uit Snits, dat zou het kartenkoer werkelijkheid worden? Een plakje in het mekka van de autosport, de Formule 1. Sportverslagjouwer Arjen de Boer van Omroep Friesland volgt Nick al sinds zijn karttijd en gaat op onderzoek. The most competitive motorsport series on the planet is back. Welcome to the 7th season of the ABB FIA Formula E World Championship and the Diriyah E-Prix. De Vries on pole. And we go green under the lights. And Nick de Vries has got a great start. It's 3 wide as they come down into the corner. Nick de Vries through the final corner wins the first race of the Formula E World Championship. Ja, dat is natuurlijk prachtig om te zien. Hè? Dit is die wedstrijd, zijn allereerste overwinning in de Formule E in Saoedi-Arabië. En wij volgen hem eigenlijk al jaren van Omroep Friesland. En ik weet nog heel goed, mijn allereerste keer dat ik hem kwam, dat wie bij het WK karten in 2010, 2011, die tijd hinnen, in het Belgische Genk. En hij kon toen wereldkampioen worden in de karting. En dat was toen heel bijzonder, want hij wie al op heel jonge leeftijd zit hij in het talententeam van McLaren. Dus ja, hij wie eigenlijk nooit in Friesland. Hij zit altijd in Italië. Daarom weekend wie het wereldkampioenschap karting in het Belgische Genk. En daar kwamen 2 Frieske topfavorieten in actie. Nick de Vries en Bijtske Visser. Beiden komen uit in de zwaarste klassen bij het karten. Nou, iedereen heeft kans natuurlijk. En we werken er allemaal hard voor. En aan het eind van het kampioenschap kijken we wie de meeste punten heeft en wie het beste heeft gedaan. Maar voel je niet dat de buitenwacht vooral naar jou kijkt? Nee, ik heb geen druk, alleen mijn eigen druk. Ik wil winnen en wat de rest denkt en zegt, dat doet me niet zoveel. Nick de Vries, hij riet mij nummer 1 en let op, want hij werd van achteren aantikken, dat badje hier. En mat dan hielendol achter ons stuiten. Het hele veld gaat Nick de Vries voorbij. Je zoen ze einde oefening. Maar let op, in de komende noggetje rond vjocht hij hem hielendol weer waarom naar voren ta. De een naar de oren inhelactie volgt. Er zit werkelijk geen maat op deze Nick de Vries uit Snits. Hij zet de vlugste rondedel en eindigt uiteindelijk heel knap vanuit het achterveld toch nog op het derde plak in deze race. Als liedjonkje wie Nick al gek van racen. Hij had het dan ik net van een vreemd. Want zijn huid wie een echte racer en doet dus iets bekend van de Frieske vlaggen op zijn helm. Een traditie die Nick onder het hoogste niveau daar volhoudt. Nou, we zijn hier in de kartwerkplaats zoals we die destijds hadden toen Nick actief was in het internationale karten. Dit is nog een van de karts die we gebruiken voor in de wintermaanden een beetje te trainen. We hebben het afgelopen jaar hebben we daar weinig tijd voor gehad, maar voorheen deden we dat wel regelmatig. Wel een nostalgische plek, hè, dit? Ja, dit is een plek met mooie herinneringen voor ons, ja. Ja, heel wat uren doorgebracht. Prachtige tijd, ja.
Ja, hele mooie tijd. Je leeft eigenlijk een beetje in een bubbel, want het karten dat is het enige waar het om draait. En je komt iedere keer dezelfde mensen tegen waar je de wedstrijden tegen rijdt. Dus het is eigenlijk een hele familie bij elkaar. En die blijf je gedurende de loopbaan, ook in de autosport, blijven die mensen weer tegenkomen. Dus dat is wel heel leuk. Kijk, dit is nog een foto van mijn raceverleden van vroeger. Dit is bij het oude autobedrijf van ons in de binnenstad van Sneek. Er stond alle personeel erbij en dan reed ik in de Renault 5 Turbo Cup. Hier sta ik. Mijn vader. Hey Niek, we volgen je daar nou ongeveer een jaar voor deze documentaire. En het is natuurlijk een vreselijk druk schema. Dus ja, en dan zitten we ook nog maar corona. Waar bist je op dit stuit? Ik ben momenteel thuis in Monaco. Ik stond op het punt om naar de sportschool te gaan. En ik vlieg morgen naar Engeland toe. En dan zit ik daar 2 dagen in de simulator om Mexico voor te bereiden. Ja, een enorm druk schema heeft je altijd, hè? Ja, ik heb inderdaad een bewogen leven en ik reis een hoop. En ik mag een hoop doen en op verschillende plekken komen. Dus dat houdt me inderdaad druk bezig. Ja, want nou ja, mooi dat we nou even de tijd hebben om met jou te praten. Met deze beeldverbinding. Want hoe shot dan een normale dag, hoe shot die er eigenlijk uit voor jou? Nou ja, eigenlijk is het enige wat voor mij constant is dat iedere dag anders is. En want hoe vaak zit je dan per week in een vliegtuig? Nou, gemiddeld denk ik ongeveer 130 vluchten per jaar. Nick De Vries, campione del mondo. Nick, quanto sei contento? Da 1 a 10? 12. È stata una gara fantastica, ma molto difficile. Bij de junioren kan ik me wel herinneren, bij de Wintercup dan waren er 110 competitors. En daardoor heb je een hele zware competitie. En dan begon het seizoen eind februari, begin maart. Veel wedstrijden in Italië of Spanje. En dan reden we toch vanuit Italië, was dan de basis. En hadden we een wedstrijd in Duitsland of in Genk. Dan kwamen we wel weer eens even terug op deze basis. Ja, dat was een fantastische periode, denk ik, voor ons, zeg maar, racegezinnetje. Het was een levensstijl die we met z'n allen leefden destijds. Alles draaide om de sport en eigenlijk konden we ons nergens anders druk op maken. En leefden in een soort bubbel. En alle mensen die ieder weekend tegenkwam, die leefden dezelfde levensstijl als ons destijds. En het karten was heel erg puur. Op dat moment was ik echt alleen maar met, zeg maar, racen bezig en leefde ik van race naar race. En ja, dat is het enige wat op dat moment telt. En als we hier in Monaco met andere rijders gaan eten en tijd doorbrengen, dan hebben we het daar ook vaak over. Omdat dat een hele mooie tijd was. Maar iedereen die ouder wordt, die kijkt altijd op de een of andere manier terug naar het verleden. Of die verromantiseert het verleden vaak. En alles is beter in het verleden. Dus misschien is dat ook wel een klein beetje het geval. Is dat ook een romanticus? Een romanticus? Nou, zou ik mijn vriendin vragen. Een van de grote namen in de wereld van de autosport is die van Tom Coronel. Tegeer met zijn tweelingbroer Tim al jarenlang actief als coureur. We treffen hem op zijn kartbaan in Huizen. Toen was ik 16. Dit is 88. 88 was het jaar dat Hendrik Jan, de vader van Nick, in het raceteam van mijn broers racete. En ik was daar monteur. Zijn vader, Hendrik, is vroeger altijd een heel goed vriendje van me. Dus ik kwam heel veel bij hun thuis. Nick zijn tante was mijn allereerste vriendinnetje, Liesbeth. Dus het zusje van zijn vader. Ja, Nick, die heb ik zien opgroeien natuurlijk. Niet super close, maar natuurlijk wel altijd in autosportland in de gaten gehouden. Nick was natuurlijk al heel vroeg begonnen met karten. En toen zag je natuurlijk al van, hé, wacht eventjes, dit is iets meer dan zeg maar buitenspelen. Dit wordt heel serieus aangepakt. En dat was natuurlijk helemaal het geval toen hij naar Italië ging. Toen zag je echt, oké, dit is er eentje die is serieus. Die wil heel graag, kan ook alles. Want hij heeft natuurlijk alle kampioenschappen gewonnen die er te winnen waren op dat moment. In de kartsport heeft hij alle kampioenschappen gewonnen voordat Max ze won.
In autosport is hij wat voorzichtiger gegroeid. Is Max natuurlijk exceptioneel geëxplodeerd en in één keer van Formule 3 naar de Formule 1 gegaan. Maar Nick doet het op zijn eigen stijl en wint mooie grote kampioenschappen voor Nederland. Binnen grote verschil tussen het karten en nou in die hele rappe grote auto's? Nou, in verhouding denk ik dat het qua snelheid helemaal niet veel scheelt. Want kartcircuits zijn natuurlijk veel kleiner dan autocircuits. Maar later verandert de dynamiek wel heel erg. Het rijden, het gevoel is naar mijn mening, verschilt wel enorm. En je hebt natuurlijk met vele grotere teams te maken. En wanneer je voor fabrikanten race, heb je natuurlijk een merk wat je ook vertegenwoordigt en waar je dan verantwoordelijk voor bent. Nick de Vries crosses the line to become the champion of Formula 2. Oh, yes, yes. Thank you, guys. In 2019 tekent Nick een contract bij het Formule E-team van Mercedes. Oké, nog geen Formule 1, maar wel een competitie met een soort potentie en kansen om op te vallen. Formule 1 heeft zichzelf echt wel is uitgegroeid tot een van de allergrootste autosportcategorieën. Dus ik ben echt heel erg blij dat ik bij Mercedes de kans krijg om daarin te mogen deelnemen. Zijn nieuwe teammaat wordt de verneemde Belg Stoffel van Doorne. En het zijn grote teams. Mooi, krijgt als bij de Formule 1 enorme belangen. Ik denk dat je die twee een beetje los van elkaar moet zien. En niet zozeer de een met de ander vergelijken, want het is een heel ander concept, het racen en alles wat erbij komt kijken is gewoon heel anders. Het zijn eendagsevenementen. Alle wedstrijden worden in steden verreden. Het is natuurlijk een elektrische raceauto wat heel anders is. Gewoon de hele insteek is wat moderner en anders. Of het groter kan worden wellicht in de toekomst. Maar het is al een grote klasse. Het is een hele competitieve klasse. Er zitten heel veel getalenteerde rijders in. Het is een hele spectaculaire klasse om naar te kijken. Alleen goed, voor het publiek is het natuurlijk ook weer wennen dat het geluid er niet is. We zitten toch in een wereld waarin de elektrificatie zijn opmars aan het maken is. Ja, en wie het weet mag het zeggen hoe het in de toekomst gaat lopen. Of dat inderdaad doorzet of niet. Formula E's one-day race format makes the work and preparation teams do in between races even more vital, with simulators playing a fundamental role in that preparation. It's certainly the most difficult car I've driven so far. Obviously you try to prepare yourselves best possible. That's why we come here to prepare ourselves ahead of a race weekend and go through all the possible scenarios and race conditions. Ja, want ik heb begrepen, in Londen zijn twee verschillende simulatoren. Eén voor de Formule E en één voor de Formule 1. Ja, dat klopt. Die zitten in hetzelfde gebouw. Ja, voor ons is dat natuurlijk heel erg fijn, omdat we betrokkenheid hebben bij zowel het Formule E als het Formule 1 team. Dus kunnen we vaak onze werkzaamheden combineren. Dus dat is heel productief. Ferrari. Ja. Hup, rechts aan de Ferrari heen. Corvette. Corvette voorbij. Ja, op 200. Ja, 220, 230. 240, nog een Ferrari voorbij. Bam, hele veld voorbij. Een tweeënbocht in Spa. Huppakee. Ik denk, nou, we moeten op de piek stappen toch? Ja. Dit is de laatste race. Dit is de laatste race. Ja, dat past net meer bij de uitstraling van het bedrijf. En het is natuurlijk CO2-technisch net de juiste sport. Dit is Jens Dijkstra, directeur van een groot bouwbedrijf in Dokkum. En een grote fan van Nick de Vries. Hij wie jeder zelfs ook een verdienstelijk autosporter en nu sponsor van Nick. En hoewel het grote yield intussen vanzelfs vooral van de internationale haatsponsors komt, krijgen de Dokkumers nog altijd een ereplakje van Nick. Namme vermelding op zijn Frieske helm. Die mocht één sponsor meenemen de Formule 1.
Ja, daar ben ik super trots op dat we dat met Nick eens worden binnen, dat we hem stiepje maaien, maar dat ik een lietse vermelding ha op zijn helm. Zeg maar. En wat kost dat dan? Ja, dat kost serieus geld, maar het maakt ook. Maar het is, als hij in de Formule 1 kwam, dan zou het plakje denk ik 10 keer duurder worden. Dus wie moet net klaaien, wie moet heel blij zijn dat we hier in mei maaien. Nou, Jumbo is vanzelf ook een vervent aan een hele andere grootheid dan bij u, zeg maar. Maar die doet ook serieus centen investeren om zulke sporten te ondersteunen. Die ondersteuning is in de autosport vaak het gevolg van sentiment en een persoonlijke blutsenniet. Want ook Jumbo-directeur Frits van Eert is autocoureur en docht zelfs de Germaniek mooi on internationale lange afstandwedstrijden. Ik rij al een paar jaar de weg, de World Endurance Championship, waar je minimaal met 3 coureurs moet rijden. Het gaat over races van meerdere uren, de 24 uur van Le Mans. En dan heb je 8 uur races. Nou, daar hou je natuurlijk fysiek nooit uit, dus dat moet je echt met een paar man doen. Dat is ontzettend leuk, want je zit dan als... ik ben natuurlijk gewoon amateur. Maar dat is wel een kampioenschap met professionals, de Pro-Am. Dan rij je echt met professionele jongens. En waaronder Nico ook een aantal races gedaan heeft. Ook dit jaar nog hebben we samen nog geraced op Monza. Hebben we gewoon gewonnen, de race. Ik kijk er enorm uit om met Nico nog eens een keer een paar races te gaan doen. Want ik ben er nog lang niet klaar mee. Ja, het is leuk om jonge talenten te steunen. Het is mooi om te zien dat je iets kan betekenen dat ze net even een klein tikje beter gaan rijden. En in de Formule 2 is hij natuurlijk ook kampioen geworden. Fantastisch dat seizoen, een aantal races ook er bovenop gezeten. Ja, en dan begint het op te tellen. Hè. Dan denk ik, goh, Nick is de Formule 2 kampioen geworden. Wat gaaf, wat mooi. Wat was nou die volgende zet? Hoe zouden wij graag Nick willen zien in de toekomst? Ja, dan zou ik hem liever in de Formule 1 zien dan in de Formule E. Ik ben blij dat hij in de Formule 1 rijdt. Dat is een fantastisch team voor Mercedes. Maar een Formule 2 kampioen is toch ook waardig om de Formule 1 te gaan rijden? Want waarom is er anders Formule 2? En hij heeft het echt al zo vaak laten zien dat hij het ook kan. Hij zou een ontzettend goede Formule 1 rijder ook zijn. Daar ben ik 100% van overtuigd dat zo is. En ik vind het echt jammer dat hij die kans nog niet heeft gekregen. Dat is nog lang niet voorbij. Het is 15 augustus 2021. Hier, op het plak van het historische Tempelhof Airport zal het heven. De beslissende race in de Formule E. Nick zit op het eerste plak in het klassement. Maar de spanning is te snijden. Want er zijn nog 10 coureurs die het kans maken op het kampioenschap. Wie wordt de allereerste wereldkampioen van het elektrisch race, de Formule E? Van Doornen op pole position. Naast hem Oliver Rowlands. En dan Mitch Evans in het groen van Jaguar. Bijgetekend voor 2 jaar. Flirten even met Porsche. Hij blijft bij Jaguar. Dan gaat hij dat team belonen met een titel. En weg zijn we. Oh, Evans blijft staan. Hoe dan? Oh! En die wordt getorpedeerd door Mortara, denk ik. Evans, die is klaar voor de titel. En Mortara ook. Dat zijn al 2 concurrenten minder voor Nick de Vries. Er is nog veel mogelijk, hè. De Vries heeft een goede pace. In de aanval. Voorzichtig, jongen. Voorzichtig, jongen. Voorzichtig. De Vries er voorbij. De Vries naar P3. De Vries, de Vries, de Vries. Hij heeft hem. Oh, je houdt je hart vast, man. Weer een aanval overheen, maar hij houdt het. Oeh, een beetje wijd. En dan is daar Sims weer binnendoor. Wel geweldig dit, hoor. Van Doornen bemoeit zich er ook nog mee als hij maar geen schade oploopt. Oh, Van Doornen er weer voorbij. De Vries, jongen. Hou die auto heel. Dat NATO gaat winnen, dat is nu zeker. Nou, daar komt hij aan. Nick de Vries over de finish. En de kampioen. In de pocket. Nick de Vries, je hebt hem. Briljant. Here, lots of love, the boys. Thank you very much, guys. Thank you. Mega job, mega job. Really, really well done. Super well controlled under all that pressure. Thank you, mate. Thank you. Oh. World champion, Nick de Vries from Mercedes EQ Formula 18.
eerste reactie was eigenlijk deels teleurgesteld, omdat ik gewoon niet happy was hoe de race was verlopen. En ik ben me natuurlijk wel van bewust dat we een hoop geluk hebben gehad vandaag, maar dit telt. You know my helmet in the heart. Yeah. I born and raised in this province, and they came from home. Really? Yeah. Since he was 10 years old. Okay. We were filming him when he was karting. Okay, world champion. Yes, and now he is world champion. Yeah. So that's amazing. Yes. And comparing to Formula 1, this is also good racing, eh? This. It's very good racing. It's very different, even more unpredictable. And it's a different format though, but enjoyable. Yes. So maybe next year, Nick in the Formula E or in the Formula 1. I think he can do both. I think he can do both. He has the talent to be in Formula 1, but he has a job to do for Mercedes in Formula E and fight for the championship again. Ik heb het extreem leuk gevonden om met Nick samen te werken. En dat doen we nog. En dat zeg ik niet omdat er nou een documentaire aan voor wordt gemaakt. Ik zeg dit omdat het heel leuk is om met Nick te werken. Omdat die jongen er werkelijk alles voor doet om zo snel mogelijk te zijn. Alles wat een aanval is op zijn prestatie, schakelt hij per definitie uit. Dat is natuurlijk heel uniek. Daar gaat het meest extreme gaat al door. Dus dat is natuurlijk fantastisch om te zien. En daar hou ik zelf ook heel erg van. Ik zit zelf ook wel zo in elkaar. Maar we hebben prachtige dingen meegemaakt. We hebben samen met Guido van der Garde en Nick natuurlijk zijn we ook in staat geweest om een LMP1 race te winnen. Bijvoorbeeld in Japan, Fuji. En dat is zeker ook gebeurd omdat Nick achter het stuur heeft gezeten. Misschien is dat het wel wat Nick zo uniek maakt. Dat er op zoveel fronten meedocht. Liek hier van team G-Drive. Of hier als testrieder bij Toyota. Maar ook bij Mercedes wordt hij breed inzet. Zij is er mooi verantwoordelijk voor het testen en fine-tunen van de auto van topcoureur Lewis Hamilton. En hier bij de Grand Prix van Zandvoort stier Arune Simmer Kleer als reservecoureur van Hamilton. Ja, jongens, dit is een gekke hoes hier, hè. Maar ik toch dat voetbal volkssportnummer hier weer. Bizar dit. En Nederland is helemaal gek van Formule 1. Ja, ze komen werkelijk oerelwaai. Ik uit Friesland trouwens, want ik heb de Friese vlaag al een paar keer zien. Elke niet is hier nou van Max Verstappen. Tuurlijk is elke niet van Max Verstappen. Ja, en wat dat onbelangrijk, snap ik Nick de Vries wel. Stond jij gisteren nou op de foto met Nick de Vries? Ja, dat klopt. Laat eens zien. Ja, dat is Nick. En het zou toch mooi zijn dat hij in de Formule 1 komt? Ja, zeker. En nu omdat hij ook Formule E-kampioen is, dus misschien dat hij daardoor een zitje in de Formule 1 krijgt. Spannend voor hem. Ja, maar als hij in de Formule 1 komt, dus vind ik het super vet. Want dan hebben we 2 Nederlanders in de Formule 1. En jij staat met hem dan op de foto? Ja. Ja, hij heeft het geweldig gedaan in Formule 1. Echt zwaar onder de indruk geweest van het afgelopen seizoen. En prachtige acties zien hebben in die auto. Dus ik zie hem graag in de motorsport. En waar dat ook is, of dat nog een jaar bij FE is of misschien wel Formule 1. Ik vind het sowieso helemaal tof. Want het is echt een talentvolle coureur. Inmiddels is aangeschoven bij ons Nick de Vries, reserverijder bij Mercedes, maar vooral wereldkampioen Formule 2 en kerstvers wereldkampioen Formule E. En we hebben nog niet 1 keer live in een uitzending je kunnen feliciteren, Nick. Gefeliciteerd. Nou, dank jullie wel. Dankjewel. Leuk dat ik hier even kan aanschuiven in alle oranje gekte. Heb je het dan ook heel druk als wereldkampioen? Uiteraard na Berlijn reisde ik direct door naar Le Mans. En daar heb ik de eerste 3 dagen iedere dag ongeveer 1,5 uur aan interviews en zo besteed. Dus het was inderdaad een drukke tijd en daarna een week vakantie gehad en nu hier. Dus we zitten er lekker in. Wat moet je als reserverijder doen? Alleen wachten op het telefoontje als het komt? Ja, eigenlijk doen we exact hetzelfde als de rijders, alleen rijden we niet. Zo moet je het zien. We zitten in alle meetings, we zitten bij alle besprekingen. We zijn eigenlijk heel erg betrokken, alleen stappen we niet in. Is dat leuk om te doen of denk je alleen maar wanneer komt mijn tijd? Nee, het is oprecht wel interessant om te zien hoe zo'n succesvol team natuurlijk opereert en functioneert. Uiteindelijk leer je toch altijd van de beste. En ik moet ook eerlijk toegeven dat ik echt nog meer respect en bewondering voor Lewis heb gekregen. Het is echt een keiharde werker en super sympathiek. En die laat echt niets aan het toeval over. En iedereen
heeft er wel altijd een mening over. En ik denk dat het vanzelfsprekend komt, maar het komt niet vanzelfsprekend. Je hoort niet zoveel van Nick. Dat heeft natuurlijk alles te maken met Max-factor die nu er natuurlijk heerst. Maar Nick de Vries staat wel constant naast de allergrootste concurrent van Max, Toto Wolff. Ja, en daar is hij constant mee bezig. En ik begrijp wel wat Toto Wolff in Nick ziet. Nick is de verzekering voor Toto Wolff voor de toekomst. Als Lewis Hamilton er maar stopt of als iemand een probleem heeft, dan kan je Nick zo inzetten. Gegarandeerd succes. Dus Nick is de verzekering voor Toto Wolff of de verzekering voor Mercedes, hoe je het noemen wil, in de Formule 1. En wat zou er dan gebeuren, Matt? Dat we hem ooit in de Formule 1 show. En daar heb ik er weer verstand van. Is in management is hij volop met douane. Die doen een stjonkende best. Als het nodig is, geef hij voor z'n vier de mogelijkheid uitrekken dat extypje. Alleen, dat is dan net al inderdaad. Het is de sweet spot vinden. Het is wat er nou alleen in die wereld gebeurt. En gelokha, vooral gelokha. Maar je sponsor een heel soort ploegen. Je zit in het raidrieden, je zit bij amateursport. Cambuur, ik ben haatsponsor van Cambuur. Ja. Had je dat nog al je net door? Nee. Alle yield naar Nick? Nee, dat zou heel zonde wezen voor een hele hoop Friezen. En sporten die we ook ondersteunen, want dat vinden we ook een grote prestatie. Als je een keertsbaltje onderslaat en dat heel goed kerst. Of je wist heel 4-4 hebben. En je wist de 4 afstandsspringen, dat vinden we krijgelijk belangrijk als wat Nick doet. En dan zou de eerste volle focus op Nick komen, wat we hem absoluut gunnen. Maar daar moest een andere entiteit bevinden, want met alle respect voor Jumbo en voor oren, dan ben je vanzelf in het grote wereldlandschap echt nog maar de liedste spelers in Nederland. En dan had het gewoon de pech dat je uit Nederland komt en dat je uiteindelijk uit Friesland komt. Ja, en dan meest het dus in de Formule 1 toch nog zien laten. Maar daar waar je zien dat er in de Formule 1 komt, dat is wel de absolute droom vanzelf. Nou ja, dat zou mooi wezen. Autosport is altijd een kwestie, niet alleen de autosport. Ik denk alle sporten hangt van geld aan elkaar. En inderdaad zijn er natuurlijk P-drijvers. Maar het is ook niet terecht om altijd de P-drijvers af te serveren als dat het hele slechte rijders zijn. Alleen, ze hebben even het steuntje van extra geld waardoor ze een deur wel open krijgen die misschien een getalenteerdere rijder niet krijgt. Maar ja, dat is c'est la vie, dat hoort erbij. Maar dat wil niet zeggen dat de kansen voorbij zijn. Je bent wereldkampioen karten, wereldkampioen in de Formule 2, wereldkampioen in de Formule E. Wat mag je nou nog meer van om in de Formule 1 te lonen te komen? Hoe sjast je dat je nou? Er zijn een hoop rijders die het verdienen om in de Formule 1 te rijden. Er is niet plek voor iedereen. En je hebt gewoon een beetje timing en mazzel nodig om op het juiste moment te komen wanneer er een plekje vrijkomt. En wie weet. Wat is die droom? Is dat nog altijd de Formule 1? Ja, tuurlijk. Iedere jonge rijder deelt datzelfde doel en droom. Het is de pinnacle van onze sport. En iedere sporter heeft natuurlijk het doel om op het hoogste podia in zijn sport actief te worden. En daarin te mogen strijden tegen alle anderen. Dus dat deel ik natuurlijk ook. Maar anderzijds ben ik ook heel erg blij met wat ik nu allemaal mag doen en meemaken. Omdat ik me daar ook van bewust ben dat het wel uniek is. En ik uiteindelijk doe wat ik het liefste doe. Ik heb ook oprecht een drive en een wil om dit jaar weer ons kampioenschap te verdedigen.